Verspreid over meerdere onderzoeken vroegen wij inwoners, studenten en ondernemers die wonen of werken in Rotterdam naar hun mening over de stad. Dit is hun Rotterdam. Een stad aan het water en met droge humor. Een stad van Noord en op Zuid. Een internationaal zakelijke stad en een verzameling van dorpen. Een lastige stad en een krachtige. Een stad waar veiligheid als grootste verbeterpunt wordt genoemd. Een rauwe stad en waar bewoners zich geborgen en veilig voelen in hun wijk. Een stad met een Nederlandse handelsgeest. Gecombineerd met een typisch Rotterdamse mentaliteit. En ook een stad die met meer dan 173 verschillende nationaliteiten trots is op haar multiculturele karakter. Een realistische stad waar alles altijd beter kan. En waar men toch zo trots op is dat ze haar een 7,3 geven als rapportcijfer. Grote kille stad van losse wijken. En tegelijkertijd één die sterk verbonden is door dezelfde passie en mentaliteit. Een stad die prat gaat op haar nuchterheid. En waar tegelijkertijd meer, hoger en uitdagender gebouwd wordt dan waar dan ook in Nederland. Een dynamische stad met lef en daadkracht. Een stad met internationale allure en ambities. Die hier liever niet over praat en te bescheiden is om zich daarmee te profileren. Een stad die voor de meeste studenten niet aantrekkelijk genoeg is om er na hun studie te blijven wonen of werken. En die tegelijkertijd bekend staat als kansrijke stad voor beginnende ondernemers en ideale vestigingsplaats voor bedrijven. Een goed bereikbare stad, over de weg en met het OV. En een stad waar je wel de weg moet weten wanneer je er eenmaal bent. Een stad die zich volgens de ondernemers meer zou kunnen richten op kunst en cultuur. En waar Jong Rotterdam trots is op de vele festivals en evenementen die er elk jaar plaatsvinden. Een stad van diversiteit, waar verhalen altijd twee kanten hebben. Dit is Rotterdam. Een stad van meer dan 600.000 mensen. Van net zoveel meningen.